Oh, nou zo. Oh, hoe maar we staan? Oh, dit komt er alweer op. Wat is jou drukken? Oh, het is al druk. Oh, we kunnen al beginnen. Nou, traditievlees, dat lijkt het mij heel intrigerend om dat te staan. En bargenpootjes is ik wel een aardig but om te zeggen. En vierdens hoop je natuurlijk dat we hier in vervolg heel fijn eten kunnen. Dank u wel. Oh, oké. Wat ik het liefst eet, dat is zelfs vegetarisch, maar verder maakt het me net zo vol uit. Ballen mij graag zelfs, maar ik koe carpaccio, dat vind ik hier lekker. Oh nee, dat is net vegetarisch, dus dat kennen we niet. Nou, wat zullen we dan doen? Een panne snert, zonder worst zelfs. Nou, zaai je er genoeg kar uit en rijd je ik voor steert.